Dat is hoe mijn gannen gekoppeld. Fuck it. Nee. Oké. Blijf. Zou je wel nou even nog werken? Oké, ik ga nog werken. Ja, blijf dan nou in die plons. Voeten ze rocket, ik rook je door sockets. Ik is aan niet zo mijn gazi, ik rook nu die goede wat je dan niet vangt. Blijf. Je fuck. Blomsters, blijf. Oké, als je blijft. Oh fuck it. Als je blijft. Worry. Weet ik ga dan maar tot de top. Ik kan nog niet stoppen, ik kan nog niet floppen. Mijn jora, mijn kop is aan warm. Je lijkt zo samen op wat je krijgt. Ik is aan zes om mijn gas, ik moet zuipen. Fuck it, kan nog niet stoppen, ik voel ze rocket. Owens ze weten, ze praten zo'n kloppet. Kan nog niet floppen, jullie fucking stoppen. Ik is aan duidelijk en dikke, mijn jora die blijft als een skip. Ik ga de zetten samen owens wat weg. Ik ga de zetten samen owens wat weg. Van einde van die man betoont ze nu praat van die cash. It's one of the best, man is no 26. Praat die van 5 in mijn gas, die fucking de B5 is weg. Ja, mijn benen moet steken. Biet is aan uit en mijn vingers met werken. Zie nou die leven zoals een chess. Maar ik weet ik ga tot de top toch. Mijn toch, ja die pleit toch. Ik loop hier op gras toch. Ik gevaarlijk mijn broertje al komen van die plaats. Ik is aan strijd, city boy, ik is aan top toch. Ik is aan mijn toch, pleit is aan tas, no tas, aan die vries toch. Ik is aan nu zo, ik kop is aan paties, mijn paties, ik blaf in mijn paties, ik bijt toch. Moet mij niet vertellen van een MP niet. Ik lees die CDC, ik het als mijn gazi, ik wil aan op TV gezien worden, dat is mijn droom, gazi, als ik aan rijk als mijn gazi, Kali, Jensen breek je aan mij, gazi dan hier, wat hulle zoeken, mijn gazi, dus alles op die hoed, maar nou is ik nou net van mijzelf, want nodig nog geld, ik nodig die plons, ons gaan to de top en ons kan niet nog stoppen, die moet sterven van de joste. Nog minder dan keisteren, ik zie uister, ik maak jullie vuist door. Ik kom hier van school af, in niks geluisterd, street life, for life. Geef mij een 5, alles survive en ik ga voor die test. Ik is dan niet zo, ik rol nu die test, ik zie zo mijn gas, dit is alles mijn cap, wens. Ons moet nou gaan to de top en ik kan niet nog stoppen, mijn sneakers laat ik er dan op. Je weer dan die 5, ons heeft alles gestopt, nou gaan ons voor 6. Dat is nou die cash. Ons zoekt niet aan cash. Nee. Fuck up mijn gassie, ons zoekt niet aan cash.